De tastelfinales binnen op dit Nederlands kampioenschap al ondergong als de Olympisch kampioen Epke Zonderland onkomt bij Ahoy. Voor het eerst zo'n man turnt hij weer een wedstrijd. En dus is de vraag, hoe fit is Epke? Ik heb net echt een ideale voorbereiding gehad. Is het nog? Ja, ik ken nog wel een paar oefeningen, maar net op dat niveau als Olympische Spelen. Je doet een voorzichtige oefening, Ja, een basisoefening. ja, ze hebben basisoefening op beide tasstanden, op Bregen en rechts ook nog op mij. Dus het is belangrijk dat het gewoon de goed uitziet. Ja, want ik is voor de zonde keer Nederlands kampioen worden op Bregen en op Rek. Is dat nog wel iets wat telt? Ja, tuurlijk. Ja, als Olympisch kampioen bent, dan is mijn verwachting natuurlijk dat ik Nederlands kampioen ben. Want doet Epke Zonderland op zo'n augustus in Londen Olympisch kampioen waard, had hij een oren status gekregen. De zogenaamde heldenstatus. Alles wat hij nou doet is interessant. Een paar voorbeelden. Epke schenkt een bekerke koffie in. En wij maken een foto. Epke praat met zijn trainer. Wij lezen het vast. En het ultieme fotomoment. Epke liet zijn beelden zien. De oude man had Epke Zonderland hem vooral talijn op zijn studie medicijn. En hij had van zijn coach Daniel Knibbeler alle vrijheid gekregen om mooie dingen te doen. Pas de laatste 2 weken leidt de focus weer wat meer op het turnen. We hebben eigenlijk niet of minimaal voorbereid op deze wedstrijd. Dus we zullen zien wat eruit komt. Ja, aan de andere kant, het staat wel iets wat slordig als je als regerend Olympisch kampioen op Rek, als je hier buiten het podium valt. Zijn niveau is hoe dan ook zodanig dat hij goede kansen maakt om te winnen. Ja. Dit Nederlands kampioenschap is voor Zonderland een startpunt richting het WK. En dat wordt begin oktober houden in Antwerpen. Na de Frieske, de Nederlandse, de Europese en de Olympische is de vrouwtitel de enige die hij nog net heeft. Maar dat je het 10 man lang amper in de trainingshal west hè, en je weet dat het wereldkampioenschap al over 3 maanden is, dan lijkt dat haast een illusie. Ik zou het heel knap vinden als hij überhaupt in de buurt kan komen van zijn Olympische niveau straks. Want wereldkampioen, datgene wat hij graag wil, dat is in jouw ogen ook wel realistisch. Ik denk dat dat kan, ja. En dan is eindelijk het moment onbrutsen. Het moment dat elke niet op wachten heeft. De rentree van Epke Zonderland. Als laatste van alle deelnemers komt Epke Zonderland in actie op Bregen. Zonderland is de 6-vorig Nederlands kampioen op dit tastel. En ik nou, maar zijn rentree liet hij een prima oefening zien. Met een score van 15 punten 500 steekt hij 4 boppen de rest uit. En zo viert hij zijn rentree met een gouden medaille op het onderdeel Bregen. Zelf is Epke Eck zeer content met zijn knappe oefening op dit tastel. Dus het tastel wat ik heel serieus neem voor de komende jaren. Daar hoop ik mijn moeilijkheid omheen te krijgen. Om eigenlijk op wereldniveau mee te kunnen doen. Dus dat viel ik wel heel goed, dat ik daar maar zo'n korte voorbereiding toch heel goed doorheen kom. En gauw moet de focus dan weer lijn worden op het tweede onderdeel van Epke Zonderland, de rekstok. En ook hier prolongeert hij zijn Nederlandse titel. Het is zijn 3e Nederlandse titel op dit tastel op Riegen en zijn zonde in totaal. En dat wielst Epke Zonderland nog lang net 100% fit is. Nou, iets van 60%. Wel hoe de held. En ik heb het goeie in mijn basisniveau goed kunnen volhouden. En dan merk ik gewoon als ik goed uitrust ben, dan kan ik hartstikke lekker trainen. Maar het is inderdaad meer het programma dat het best wel druk is. Dat ik, als het moment dat ik eerst train, dat de vermoeidheid er al wat in zit. Dus ik denk als ik zo meteen de rust heb, dan kan ik meteen al volle meer doen in de trainingen. Nou ja, dan zal mijn conditie snel te nemen. En ik denk dat ik in no time weer die vluchtelementen bijvoorbeeld weer kan trainen. Dus, ja, dat mat ik, want dat was wereldkampioen worden. Precies, en dan sta je man. Dus dan moest die eerste man is echt nodig om die elementen los heel vaak te doen. En eigenlijk was de laatste 2 man heel veel oefeningen draaien.
Dus ik heb net tijd om te verliezen meer. Nee. De datum 6 augustus 2012 zal Epke neerwer verjitten. En hij hoopt het nou dat 6 oktober 2013 erbij komt, want dan is de WK-finale in Antwerpen.